Dat we gaan tolifu na grondrechten. Bika eke fa utaki wabi concept ontwerp boet ja zo. Tide de ma woko een mooi pisting, de ma lontu aan de verschillende gebieden, de verschillende stammen, na commissie onder leiding. Fu masa wensli misi jang. En de man takanga de sama, me go vanuit de soiding van Sani Dena Sefu Galanti. En de actie ook tussen de sama inzichten. Te ai go aba na grondrechten vraagstuk. En ala de saniaso, mi denki taki, de poti ai ni den pisi woko fu kontot na concept wet yaso. Ik heb al taki de daaien go daaien kon, ayudo per de overhandiging ja minister. En mi denki taki, a moment die bufu sama be wakti, a moment die omen sama be don wakti. Maar ik heb ook aan usabi volgens mij 1,5 week terug. De man bij de kapitein Basia bij de vertegenwoordig voor de verschillende stammen. Per de presenteren na concept werd die de no aini me na yaso. Jee. Ajai ni me na yaso. En den Tjain kwa doe ke fanyu su kon ataki. Den kapitein de Basia de stammenkort gezegd dat die de content de eens de PC aan a santampu aini awet. En mi denki taki vivu tori leki sevi, u mag taki abun. Abun dat de ye de sama gi ook toefu de se fade shen. En dat de tampu bakana concept wet. U sabi atoli fa 5 kilometer wet die nemen aan. Pe baka die de man nemen aan. De sama gi aan tak deno. De eens aan 5 kilometer wet de en de bevele taki. Dat die bij de einde dat verdere uitwerking aan zeker voor na grondrechten vraagstuk nu bij de. Waarom dit uit de mes doen het toen. No, die zie de. Een probleem die zeker u behandel ja ook toen atoli voor pa maka abana grenslijn. En hoe vind het dan na commissie aan zo kan de most snelle actie bij hem komen voor aliki de sama voor pa maka tot zover informatie bereiken wat denk je de sidon taki. Isabi maar alles ego do eke isabi te wan ligay pikin janya klas ne wan ligay da bijna je vrouw tot een potja was aan taki die pigwada waka komoto ya. Dan ai te kede ta pike go pia dose maar u denk je taki abung van hieruit u roep om een lazy op toe. Taki hoe dan ook de sama meke de punt. En mi denk je taki pa maka e meke onderdeel ja voor a traditioneel gezag, voor tribale volken. Isabi, dan we vinden dat die wisi van de man sudong voor luku fa apisitoli de kang los op. En naar mij menen we als je kan moeilijk zijn. Toen de sama voor pa maka koya se even mi zo ident taki kosi piti afasi va piti mi als je kan piti bigi. Maar alleen sudon taki mawa moet duke uno ye de sama of na lau sani de taki of di shanga dati sudon taki da ufenya oplossing van sani da ugodo bika uiteindelijk even na wet ja so kon a wet sete boom de san di nemen op ding de sama de een sanga ding dan ala wabi baat bij busikone abi voordeel aan busikone abi recht aan ja nou om het zo te zeggen. Maar dit taki wofika wang dat we feti gwena agba like la sani de taki ma usidon taki sani omdat na wan pikin sani kak bigi ton wan gan sani. En mi denki taki dat die defa no do. Isabi. Dus maar breed taki de overhandige conceptwet, maar ik had graag gezien taki voorzie de man be do apisi ya wan mino denki taki asa kobu over Aresama Fupama. Dat de bejeng voor Rala Commissie die doet onderzoek, die holiday stand, die seka la sani. Dat de be aliki de sama. Aliki de mens nog geprobeerd voor kom baka even aan tafel voor taki. Van voor vinden we oplossing en dat alles dat de beetje mee. Isabi want mina I hope taki mi go lazy. Ja,
kan de maar opotje, if de maar skief ja bij de grenslijn, taki pa, maar kan de eens, aba in grenslijn anga, njuka. Want nou, die is maar taki ja de eens, dan, bijna, die is maar dan staat dat race niet correct in een document. Isabi, wan, de sama taki ja correct, wan. Maar als je dat meeneemt als commissie, taki, ja, de sama de eens, de sama de eens aan en de sama taki ja de eens dan, correct, kaba daarom make mi roep eerder op, taki mi vind taki, commissie be mugosi don potje en yesi baka, chai njuka ngapa, maka consido atafa baka ko taki, bika mi de zeker taki, wa oplosse be oko. Maar if je dansi godo, ne, luku taki hakfi boko, da later yo kai boko you enkel. En me denk taki, dat die moet dat geval, aini, na grondrechten vraagstuk tolia. Awasan die buskonde effectief een jaar lang e wachten en even een moment sanje do we make pasje go dan denk ik dat ik teket en nou zeg kan boom. Bika awa mooi passie dete. Mina hoop dat ik enyala has de man kan ligeyen drukken door in die assemblee. Luku ala sani fini. Sande aso na mi government tagina ati fu busikonde esa de wani. Maar natuurlijk, hoe sap dat je staatsraad deed. Piamu passa, die olukwen, die geen commentaar. Die geen denki. En tjai, staatsraad geen denki. Busi kon je de eens aan denki voor staatsraad. President ook mee aan staatsraad. En daar ik parlement. Van parlement to Sheng. Busi kon je de eens aan sa parlement si. Dus ala de toli de pete. Maar u pisi taki u de tapa moment ja zo. Dat de concept werd er. En natuurlijk kijk van we taki na vers. Fire jij niet mana. Mino lees maar een algemeen beeld met schetsgie. Maar na lees het. Maar natuurlijk wie futori lekki. Amo bet jou boko musu deke van de wai boko en aini dena. Dat we boko toe, dat we lezen, dat we actiedeskundigen voor boko en je want zo'n ten hoe hij verstaat sani, waar je begrijpt zo'n Hollandse woorden. Dat is maar boko je. We zijn niet de maken de maar lazy je dat ik boko en je mooi netjes, zodat je kan voestaan, boom. Sa de tolly die de en even verduidelijken de van nodig, dat we actie verduidelijken. Maar belangrijk document de overhandig naar minister tide. Onten jo chango die president dat je taki. Oh dat je taki. Maar nog maar belangrijk president. Ook kiezen en uiteindelijk pres. Oh adje denki, jou lezen, oh lukwen. Maar we zijn die staatsraad voor staatsraad je mening ook toe. Aba na conceptwet. En ook wel duidelijk, want dan hier pas je te ontjij behandelen. Hoe zap dat je bijna ja, alla in één. Ja, dus maar dat die met taki kijk. Nee, op taki de maar haast in het taputum si maar asani mulukubung. Amulukubung en de behandeling. En natuurlijk kan we aan voor politiek de, aan voor buskonde, aan leti voor Libisama. Dan natuurlijk deskundigen moest je doen in tapu en asa modubung. Maar u breedte nogmaals taki u dona moment ja, u dona punt ja zo pe u kan taki de conceptwet o sturen door gona a president en a staatsraad en ook toe a parlement voor te kan behandelen. En te zijn er tijd dan usashi van ding o behandel de pisitolia aini na parlement.